Marije Reitsema van Boetenpost had haar pleegd voor maar liefst 2 klassieke Olympiades, Grieks en Latijn. De klassieke Olympiaden is een wedstrijd voor leerlingen uit het hele land, om op deze wijze haar kennis van het Grieks en Latijn te testen. En voor de 6 VWO-leerling is dit net het eerste jaar dat ze mij docht. Vorig jaar toen hier mijn docent dat plan, mijn docent Latijn, die zei, deze wedstrijd is er, vies misschien leuk om mij te doen. En nou, dat leek me wel heel leuk, omdat ik klassieke talen natuurlijk heel leuk vind. En daarom heb ik dit hier bij mij doen, omdat ik het vorig jaar zo leuk vond. Marije begon in de eerste ronde met haast 800 orenleerlingen. In de eerste ronde dan heb je steeds maar krijg je een tekst voor je. En dat wie hier op squallen. En die tekst die had ze nooit showen en dan krijg je vragen bij. Dus dat moest die 50 minuten. Dus dat weer wel stressen. En dan moest je dus die vragen zo goed mogelijk beantwoorden. En dan had je zoveel punten of meer heen, dan ging je terug naar de tweede ronde. Troch ik de tweede ronde te heljen, bedarde Marije net voor alleen nog Latijn in de finale, maar ook voor het Grieks. Van de 800 deelnemers zit ze nou voor beide talen bij de laatste treien. Ik vind het echt wonderbaarlijk. Ik hier het net dacht. Ik heb wel het gevoel dat het goed ging in de tweede ronde. Maar ik heb net dacht dat ik bij de beste treien zie. Nee. Upsilon. Ik denk dat ik wel iets beter ben in Latijn. Maar misschien vind ik het stik voor Grieks nou past iets meer bij mij. Het is toneel en daar heb ik al volle leertje op squallen. Dus ik weet net echt hoe ik mijn koers met inschatten. Want ik weet natuurlijk ook net hoe de rest het doet en wat voor vragen je krijgt. Net je steende of Marije de klassieke Olympiade wint, zal ze na haar examens haar passie voor de klassieke taal terugzetten. Uiteindelijk wie mijn passie voor klassieke taal toch grutter. En volgend jaar ga ik in Amsterdam studeren. Klassieke talen dus, Grieks en Latijn. En ik wil proberen om te promoveren en dan universitair docent te worden, hoogleraar dus. En als het net lukt, dan zou ik dan wel bij misschien dan docent op de middelbare school of zo.